De vrouwen zijn net terug van de gewonnen eliminatieproef. Ze hoeven dus niemand naar huis te stemmen. De immuniteitstotem krijgt een centrale plek in het kamp. Kun je neerzetten? Hier. Prima. Lijkt me een mooie plek. Tromgeroffel. Joehoe! Toch lijken de vrouwen niet echt enthousiast. Ik had echt wel het gevoel dat sommige mensen zoiets hadden van shit, we hebben die proef gewoon gewonnen. En nu blijven we nog altijd met z'n acht hier op het eiland hier, want we viel zo fel op. Maar ja, als ze niet met elkaar willen praten of als ze elkaar totaal negeren of weet ik veel wat voor onnozele problemen dat ze hebben. Ja, want je moet denken, we zijn nog maar de 8e dag en ik bedoel, het begint nu al zo wat te koken bij iedereen. De mannen zijn in stilte aan het werk. Ze moeten straks naar de eilandraad om iemand weg te stemmen. Tegen ze naar die eilandraad, toch? Ja, elke eilandraad. Ja. Het zou geen lolletje zijn. Zodat je zeker maar dat je er niet bij bent. Ik heb zeker heel sterk het idee dat ik gevaar loop. Ik ben wel zeker de jongste en dat hoorde ik vaak. Niet dat het ergens toe doet, maar denk ik wel. Ik stem op Mark. Ja, ik denk dat hij lichamelijk nog wel zijn eind zit. En hij gaat nogal vaak vroegtijdig ergens in een hoekje in de schaduw zitten. Terwijl de andere jongens nog bezig zijn. Ik heb het gevoel dat hij het af en toe te veel bekijkt als een plezierreisje. Ik voel me hier eigenlijk wel goed bij. Ik heb vooralsnog geen angst. En ik vind het eigenlijk wel een leuke gebeurtenis. Iedereen zegt altijd van dat stemmen vind ik niet leuk. Nou ja, ik zie het op zich nou wel als een onderdeel van het spel. Dus dat moet gebeuren. En met name ben ik benieuwd hoe de groep verandert. Of de sfeer wat negatiever wordt. Mannen, welkom allemaal op de tweede eilandraad van deze expeditie. En vandaag wordt er echt iemand weggestemd. Je zit hier nu ruim een week, dus inmiddels de 8e dag. Jullie hebben versterking gekregen van Isa, de visser. En jullie keken echt wel op toen hij vuur maakte voor jullie. Ja, met een aansteker. Ja, Ja. gaat wel simpel. Dan hebben wij daar echt op een paar dagen lang met oud-Maleisische methodes geprobeerd vuur te maken. En hij komt met zo'n klein aansteker. Danny, jij bent de jongste. Ja. Maakt het moeilijker om je in de groep te aarden? Ik heb misschien iets minder raakvlakken. Dus ja, en ik werk nog niet en ik heb nog geen vrouw of kinderen. Dus de gesprekken die af en toe de ronde doen, daar moet ik een beetje bij zitten. En ik kan er wel naar luisteren, maar... Maar voor jouw gevoel deel je wel in die team spirit waar iedereen zo over heeft? Dat mag ik hopen, ja. Mark, jij hebt nu, net zoals je teamgenoten, ook voor de tweede keer de vrouwen gezien. Wat is je indruk tot nu toe van het vrouwenteam? Nou, er zitten best mooie vrouwen tussen, ja. Maar ik merk wel dat het nog niet echt een team was. Tenminste, daar waren wij met z'n allen van overtuigd. Ik zie dit eigenlijk toch meer als een team. Vooralsnog zitten de dames op een eiland en jullie hier. We gaan over naar de orde van de dag. We gaan over naar het stemmen. Olivier, wil jij als eerste je stem uitbrengen?
Zo heren, 8 stemmen in de urn. En jullie hebben het al meerdere keren gehad over een hecht team. Dus ik weet dat die niet gemakkelijk zal zijn geweest. Hoe dan ook, de eerste stem. Voor Danny. De tweede stem. Voor Luc. De derde stem. Voor Mark. 3 stemmen, 3 namen. En de vierde stem. De tweede voor jou, Mark. De vijfde stem. Danny. 2-2. De zesde stem. De derde voor Mark. De zevende stem. Danny. 3-3. Laatste stem. Wellicht ook de beslissende stem. Danny. Helaas. Tijd om afscheid te nemen. Ja, Danny. Ik kan me voorstellen dat het echt niet leuk is om als eerste te vertrekken. Ja, je kan het ook zo zien. Je bent als eerst. De moeilijkste keuze ook. Kijk, hoe langer je komt, hoe makkelijker je besluit om iemand weg te stemmen of hoe meer irritatie je aan iemand hebt. Ik kan me voorstellen dat het nu nog een beetje zo is van ja, moet iemand stemmen. En dan snap ik in principe wel waarom ze mij stemmen. Maar je bent wel blij dat je hebt meegedaan? Absoluut, absoluut. Het is een ultieme ervaring. Ja. En het is toch 8 dagen. Dat is mooi. Oké, Danny, kom maar mee. Ja. Volgende week in Expeditie Robinson wordt de sfeer in het vrouwenkamp er niet echt beter op. Op zo'n momenten dan zeg ik altijd van, please zet hier 3 mannen of 4 mannen op dat eiland en dat is allemaal volledig anders. En worden dames en heren iets bijzonders voorgeschoteld. En Annelies ontsnapt eventjes van het eiland. Voor mij het moeilijkste dat wel geweest is de heimwee die ik gevoeld heb. Ja, mannen. Jongens. Zet hem op. Jullie kunnen het. Win die proeven nou. Dan hoef je niet nog iemand eruit te stemmen. Het zou lullig zijn. Keep the spirit up, hè. Keep the spirit up. Ja. En ik ga weer naar huis.